dat wij een betere idee hebben van deze 3 technologieën, het is tijd om ons te vragen: welke van deze technologieën is best voor iedere bouwfase? De reden waarom wij deze technologieën aan jou voorstellen is niet omdat ze leuk zijn of cool, maar omdat deze een heel groot potentieel presenteren in de bouwindustrie. Als we kijken naar het rapport van 2016 Shaping the Future of Construction van de World Economic Forum, virtual en augmented reality zijn een van de 5 grootste technologieën die de waardeketen van de bouwindustrie verbeteren. Natuurlijk omdat ze user interface en applications steunen en dit verbetert de interactie met klanten en eigenaars, maar ook met de bouwvakkers en professionelen in de city. Augmented reality en virtual reality hebben gemeen dat ze toelaten om die informatie in een meer natuurlijke manier te visualiseren. Iedereen kan dan het gebouw begrijpen, zelfs mensen die geen plannen en secties kunnen lezen, omdat ze de ruimte in volle schaal kunnen ervaren in VR. En met AR, we kunnen de toekomstige gebouw visualiseren in zijn omgeving en dit vergemakkelijkt de projecties. Bovendien kunnen de experten de gebouwen beoordelen alsof zij in de werkelijkheid het gebouw aan het bezoeken waren. Volgens de World Economic Forum is virtual reality meer bruikbaar tijdens de ontwerpfase, engineering en bouwfase, terwijl AR beter toegepast kan worden later in het bouwproces en operatie. De World Economic Forum maakt geen verschil tussen augmented reality en mixed reality, maar het algemene idee is hetzelfde. Maar bij de WTCB we besloten om deze onderverdeling te maken. Dus, kort samengevat, gebruiken we deze 3 technologieën tijdens verschillende fases in het bouwproces. Virtual reality tijdens het ontwerpfase en engineering, wanneer het gebouw nog niet bestaat en wij in een virtueel 3D-model werken. Mixed reality tijdens de bouwfase, waar wij de realiteit combineren met virtuele elementen. Augmented reality voor gebouwen die al gebouwd zijn en waar wij extra informatie bovenop bestaande elementen willen toevoegen. We gaan dan deze meer in detail bekijken. We beginnen dan met virtual reality. In deze video kunnen we een schetsmodel zien die in virtual reality bezocht kan worden. Het is mogelijk om interacties te hebben met de verschillende elementen van het model. Bijvoorbeeld objecten verplaatsen en deuren openen. Dit kan heel nuttig zijn voor niet-bouwprofessionelen. Ze kunnen dan het gebouw beter begrijpen en dit kan zorgen voor een verbeterde besluitvorming. Om een voorbeeld te geven, een klant kan veranderingen en keuzes maken in VR en dit zou ervoor zorgen dat er minder aanpassingen komen tijdens de bouwfase. Bovendien, het is ook mogelijk om verschillende oplossingen te tonen aan de klant, bijvoorbeeld verschillende meubilairkeuzes of vloerafwerkingen. Het zou ook misschien niet zo praktisch zijn om een volledig 3D-model te maken bedoeld voor VR-toepassingen, maar als jij een bestaande BIM of 3D-model gebruikt voor VR, dan is het een quick win. Virtual reality wordt ook vaak gebruikt voor trainingen. Er bestaan al in feite meerdere trainingoplossingen in de markt, bijvoorbeeld voor werken op hoogte training. Virtual reality is in het algemeen beschouwd als een heel goed alternatief voor trainingen die ofwel heel gevaarlijk zijn, omdat in VR ben je in een veilige omgeving, of voor trainingen die een heel grote ruimte nodig hebben, omdat er geen spatiële beperkingen zijn in VR. Of voor trainingen die heel duur zijn, want in virtual reality je kan objecten breken zonder extra kost. En jij kan de trainingen honderden keer herhalen. De Proeftuin Construction Site Vision concentreert zich niet in training, omdat deze de meest ontwikkelde deel is van VR. En er zijn al aanbieders die deze oplossingen maken. Onze hoofdinteresse blijft het steunen van de bouwsector en zijn vakken.
Daarom vinden wij dat mixed reality de technologie met de meest potentieel is. De mogelijkheid om een koptelefoon of speciale bril te gebruiken om te controleren of een kolom in de juiste plaats is, of te controleren of de bouwelementen voldoen aan de vereisten, zou zeker kunnen helpen tijdens het bouwproces. Maar van de drie technologieën dat we vandaag presenteren is mixed reality die het minst ontwikkeld of duurder is. De lokalisatie is nog niet nauwkeurig genoeg, of jij hebt extra indoor GPS nodig om de nauwkeurigheid te verbeteren. De technologie evolueert evenwel bijzonder snel en de ontwikkeling van LiDAR, die gebruikt wordt voor objectherkenning en zelfrijdende auto's, is zeker een belangrijke doorbraak. Voor augmented reality het is niet nodig om 100% visuele nauwkeurigheid te hebben. Deze technologie is accuraat genoeg om informatie te visualiseren bovenop bestaande objecten. Dit laat ons toe om data weer te geven op een heel efficiënte manier. Als jullie in de video kunnen zien, de extra data wordt geïntegreerd in de werkomgeving, waar de gebruiker het heel gemakkelijk kan visualiseren en ermee interacteren door middel van een tablet, gsm of bril. Dit kan gebruikt worden als ondersteuning voor de werkers en het kan instructief of informatief zijn. Hier hebben we meerdere voorbeelden binnen en buiten de bouwsector. In de eerste video hebben we een voorbeeld van objectherkenning, waar de gebruiker de verschillende elementen van een heel complex mechanisme kan verplaatsen en opereren. In de tweede video hebben we autolift, waar door het gebruik van meerdere markeringen in 3D kunnen we een lift of een trap berekenen. Een gelijkaardige toepassing zou zijn om sanitaire elementen weer te geven door middel van een markering dat je kan verplaatsen, zoals gezien in deze video. In de derde video hebben we een hulpmiddel om BIM-eigenschappen te kunnen importeren in een game engine. Dat is het programma dat wij gebruiken om VR te maken. Video nummer 4 toont een IKEA-app die jou toelaat om jouw toekomstige meubilair in je living te plaatsen. In video nummer 5 wij zien hoe jij met Trimble een gebouw kan visualiseren in de bouwsite. Als jij kan zien, er zijn al meerdere oplossingen, maar heel weinig zijn specifiek voor de bouwindustrie. De doelstelling van dit project is om precies dat te doen. Dus een overzicht van wat wij vandaag hebben gezien. Virtual reality wordt gebruikt om objecten te visualiseren voordat ze gebouwd zijn. Mixed reality laat toe om de reële en virtuele wereld te combineren. Augmented reality laat ons documenteren en vervolledigen met aanvullende informatie. Maar deze zijn enkel hulpmiddelen en technologieën. De kernaspect blijft de behoeften van de bouwindustrie. In deze video gaan we zien hoe augmented reality gebruikt kan worden in een bouwsite. Met een AR-headset kunnen de bouwwerkers de elementen van de 3D-model in de site visualiseren. Ze kunnen kiezen wat ze willen zien en hoe dat ze het willen zien. Bijvoorbeeld, hier hebben we een bouwdetail in 3D. En de bouwwerker kan de schaal kiezen en rond het detail wandelen. Hij kan ook kiezen om andere elementen te zien, zoals technieken en structuur,
en deze worden gedaan in de plaats waar ze aankomen. Deze technologie is nog experimenteel en voor veiligheidsredenen wordt het voorlopig aan de zeelijnen gebruikt. Maar misschien gaan we binnenkort deze headsets beginnen zien in de bouwsites. Dit voorbeeld kan enkel werken als de mensen in de site hun behoeften meedelen, om oplossingen te ontwikkelen die overeenkomen met hun uitoefening en niet iets die enkel maar een coole demo is. Dus de vraag is, wat zijn deze behoeften en waar zijn ze nodig? Zie jij een toepassing die van het gebruik van deze technologieën zou kunnen profiteren? Op deze manier dan, de volgende keer dat je een zoekopdracht in Google over VR doet, ga je misschien iets zoals dit vinden. En niet alleen mensen die videospelletjes spelen. Maar dit zou enkel mogelijk zijn als de informatieoverdracht vanuit het BIM-model naar een virtual reality omgeving gemakkelijk is. En dit is eigenlijk een van de twee thema's dat we gaan komende donderdag zien in onze praktische sessies. We gaan jou de workflows tonen om een VR-visualisatie te maken van een BIM-model in enkele seconden. Door gebruik te maken van de programma's Twinmotion, Visor en Iris VR. We gaan daarna advies geven om jouw hardware te kiezen gebaseerd op jouw gebruik. We hopen jullie in de komende sessies te zien. Bedankt voor jullie aandacht.